Hey, welkom bij Sid Meier's Pirates. Lang geleden de spel, dus ik dacht, nou, start hem een keertje op. Ik speel uiteraard voor het Nederlands. Ben eens even naar de taverne toe. Ik ben even helemaal opnieuw begonnen. Kijk nou, dan gaan we botje jagen. You are here. Nou, pong aan het varen. Ik vind het geweldig. Nee, die andere merchant. Deze merchant. Ja, een beetje voer erbij. En dan gaan wij weer eventjes rondrezen. Oh ja. Nummer 1 toetsenbord. En dat smugglers. Ja, daar ga ik mezelf aanvallen. Dat is niet helemaal de bedoeling. Tenminste, mijn eigen land. Where are we going? Kijk, Spanen. Spanish trade galleon. 10 guns, 35 men. Perfect. Ja, mis. Ah, hem is een beetje afzwakken. Hoeveel mannen heb ik? 69. Dus gaan daar even een paar van afsluiten. Beetje te ver weg. Beetje jammer. Nog een keer. Yay. Nog een keer. 28. Crapshot. En boom! 24. Ik vind het geweldig. Ga hem even boarden. Oeh, we mogen nog kiezen welk wapen ik ging gebruiken, maar... Ja, hoor, niet meer schijnbaar. Komt dat ik Nederlander ben. Het is redelijk eenzijdig dit. Bye now. Nou, nieuw schip erbij. Eens kijken, ik wil een paar kanontjes erbij hebben. Wij willen een beetje voer erbij hebben, dus nemen we die mee. En als we deze meenemen, kan ik dat nog dragen. Deze laat zinken in ieder geval. Zink, ha. Nee, keeper. Dan gaan we dus al eerst gelijk verkopen en mijn muis doet raar. Smuggler ship. Altijd leuk. Smuggler, smuggler, smuggler. Bam, jongen. En uiteraard gaan ze aanvallen. 102 crew. Dus daar moeten we even een paar van uithalen. Maar dat heet niet. Upsie. Hartstikke mis. Wat hij zei. 77. Maar een beetje eerlijk houden, hè. Hartstikke mis. No more wind. Ah. Dat is niet helemaal de bedoeling dat ze mij zouden boarden. Ik wou jullie boarden. Als speler.
En bijna. Eveneens, redelijk eentonig. Ja, zolang het werk van zat aanpassen, hè. Kijk, een koek. Altijd leuk. Ook altijd leuk. Sink haar. Pickle. Bijna. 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 Nou, we kunnen nog meer het leven gaan verruineren. Nou, jou dus. Too soon, plunger boy. Change up. Ow. Ik heb al niet zoveel cool meer. Ja. Altijd meer dan hij, dat is een van de voordelen. Ik wil de change shot hebben. Auw. Kijk, dat is dan mooi, dus schop mijn hoop ellende. Sink ha, pick it. Nou, dat wordt dus niet. Sink ha, pick it. Nee, die, take it. Thank you. En dan gaan we eerst eventjes daar spul, maar ik wil eerst een hele soortje even kopen dan. Dan gaan wij naar de merchant. Die mag weg en dan ben je ook gelijk plat aan. Beetje jammer. Sail away! Moet even een nieuw stadje gaan vinden die ik kan uitkleden, letterlijk. Waar is het stadje? Stadje. Waar ben ik? Tens. De Bara? Zie ik dat goed? Ja. Ze waren. Dat eerste. Dan gaan wij naar Tabara. Tjewa, we komen eraan. Dan gaan we de hele soortje wat nu, dat wordt dan dus niet. Spanish sediment, dat is ook 5 seconden is je leeg. Curaçao, dan ga ik eerst daar eventjes heen om te kijken of ik kan repareren daar. Een beetje spul verkopen en dan gaan we door naar Curaçao. Dan gaan we de schepen verkopen. Dan gaan we de overige verkopen en dan zullen we wel zien hoe ver we uitkomen. Shipwright, repair, repair, repair. Sail away. On to the next. Curaçao staat op de minimap. Dat scheelt alweer. The Dutch capital. Gaan we deze eventjes geld afhandig maken. De merchants. Kijk, dus schiet een beetje op. Gaan we dat hele soortje even kopen. Gaan we deze hele soortje verkopen. Komt op hetzelfde neer. Had ons idee, hè? Dan gaan we naar de shipwright toe. Deze ga ik houden. Dan wil ik die upgrade hebben. Die kan weg. Wat valt bij jou onder 35 ton van cargo? Dus die. Oh ja. Je hebt geen geld meer. Hier. I would say, bye bye now. Yep.
Dan gaan wij naar de taverne. Ik ben vol, jongen, sorry. Yeah. Ik weet niet wat ik daarbij doe, maar. Nope. Dan zeggen wij sail away and on to the next. Eat. Bootje. Slopen. Twice a galleon, ook nog. Had nog niet eens gezien. Auw. Haha. Let's even the odds, shall we? Hartstikke mis. Hartstikke mis. Echt een beetje aan mijn richting gaan werken, want dat schiet niet op natuurlijk. Kijk of we een paar mandjes kunnen oppikken. Elk persoontje die voor ons werkt is weer één meer. Kap, turn around. Tudan, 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 en boom! Tudan, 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 yay! En ik mag nog steeds niet kiezen. Dat is zo flauw. Even sneller. En nog steeds. Bijna. Duurt te lang. Ah, kom er maar bij, joh. Tegel. Oké, dat is mijn wikkeeper. Nee, ik vind het prima. Ik wil eens even gaan repareren, denk ik. Zullen we dat eens doen? Nou, dat heb ik uitgekleed. Heb ik nog iets in de buurt zitten wat nog wel geld heeft? Nee, niet echt. Ja, Margarita maar. Nou, kom, laten we die pizza gaan bezoeken. Oeh, militaire payroll. Digi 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 dig. Money. Money, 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 money. Get up. Is die? Een half gebakken schip, letterlijk. Oh, ik heb ook niet zo heel erg veel mensen meer, zie ik. Slachten! Hopelijk zijn wij doorgewinterde piraten wat beter dan die Spanjaarden. Dat hopen. Zo niet, kijk, zal heel erg hard rennen om een schip te gaan besturen. Follow me. Welcome aboard. Kanon heb ik niet nodig. Beetje voedsel kan er wel bij. Ja, ga ik laten zinken. En wat me eigenlijk interesseert is, nee. Geld. Nee.
Ga die troep nog eventjes afmaken. Dat ook vanaf. Wat er niet is, kan niet tegen jou gebruikt worden. Pas Galleon. Een beetje geluk kan ik die overnemen. Boom, jongen. Ik heb een beetje het gevoel dat ze mij gaan overnemen. Waarschijnlijk gaan ze negen met de hele salvo knallen, ja dus. Zie je, nou is een beetje eerlijk. En hier komen. Hoppa, afslag neer nog. Zit met 30 verschil, dus eitje. Bijna. Go Pirates! Yay, smoking! Bye now. En ik win. Ook als het eenzijdig was. Yay, welkom! Ik ga jou houden. En dan ga ik daar mijn nieuwe vlagschip voor maken. Sail away. Geen vriendjes meer? Ah. Nou, ga even door naar de karkas. Kijk of we er heel uit kunnen komen. Bijna schip over namelijk. Ah, ik kan dus nog meer geld uitgeven. Yay. Laat maar aan, dan word ik ook weggejaagd. Hé, hey, Doe dat niet, ik heb er maar weinig schip over. Eens eventjes koeken. Hoi, shipfleet status. Pas Gavins. Ja, als we nou deze naar boven brengen, daar passen wij de naam een beetje aan, denk ik, hier. Maak er daar even een adventje van, klinkt wel leuk. Waar ben jij? Hallo, waar ben jij? Ja, wat je gaat doen interesseert me niet. Ik wil gewoon weten wat jij vervoert. Nou, komen ze al achter toch? 14 guns, 63 men. Ah ja, die zitten geen upgrades op. Ja, alleen die platings maar. Ja, het is meer upgrades dan jij hebt, hè? Heb je een, zou het zijn. Millennium, kom naar je toe deze zomer, denk ik. Deze winter kan ook trouwens. Of herfst. Ja, ik kom naar je toe en ik zie wel wanneer. Afgesproken? Ik hou weinig schip over als ze doorgaat. Hup. Boorde erkel. Ja, kop vet zo. Doe iets anders dan verdedigen. Val aan of zo. Doe iets nuttigs met je leven. Zo,
van vol schip af. Ik tenminste dan ergens afgevallen. Welcome aboard, mates. Keep her. Where are we going? Koers alweer. Ja, doe dus gek. Digi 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 digi. Run away. Turbo. Kijk even mee jij. Ze net het begonnen dat we naar Curaçao zou gaan. Loop niet zo te zeuren. Zie, daar is Curaçao al. Als weer een beetje meewerkt, zijn we er zo. In no time. Hé, hey, een bekende. Die had ik ook hier. Ja, ik sla jou nu even over. Is dat niet aardig? Dus kieken of zij nog een beetje centjes hebben om te verpatsen. Ik hoop het wel, anders heb ik heel veel goede arbeid niets mee kan. Moet ik op zoek gaan naar een nieuwe. Santo Domingo! Dan zou ik nou mijn eigen land gaan aanvallen. Oeh, centjes! Give me all your money! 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 Ik wil één schip overhouden, dus ik hou, nou, laat zeggen, 20 voer over. En nou, 40 kanonnen? Ja, 40 kanonnen. Dan gaan we naar de ship rijden. En jou gaan repareren. Jou gaan we cotton sales geven. Repareren en jou gaan we verkopen. Dank je. Repareren en verkopen. Repareren voor 3,75. Verkopen voor 3,75. Dat is ook niet heel erg aardig. Dan gaan wij nog een beetje voer bij kopen. Doen wij voor 5 maanden. Gaan we naar de taverne. Pakken wij de persoontjes. Dan gaan we deze kapitein nog eventjes lesje leren. Our man kapitein. Oh, dat moet pijn doen. Hij is wel eens netjes om me eventjes te helpen laten opstaan. Dat kan ik dan wel weer waarderen. Zie, ik ken het ook. Knal! Koppijn. Oeh, nog meer mensjes. Mensjes. En dan zeg ik, I know. Gaan we naar de Viva La Map. Gaan we naar de Safa. Piet. Tweede keer in. Spreekt me wel aan. Dus steeds geen grape shot. Ook geen chain shot. Di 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 haha! Sink her, take it all!
Als we nou hier een beetje van dumpen. 3 ton in midden zat. Pak ik daarmee wat van. En bijna. Kijk, dat schiet tenminste een beetje op. Een beetje wind mee. Where are we going? Waar ben ik eigenlijk? Dan moet ik eventjes de andere kant op. Bijna. Moet ik even naar Viva La France. Ik denk dat ik in Viva La... Nee. Dat ik in Viva La France nog wel een beetje welkom ben. Denk ik. Spanje kan mijn bloed wel drinken volgens mij. Dus dat wil ik niet meer. Had ik het. Boom. Ja, even jou, 20 van mij. Is dat niet heel erg? Aha! Di-di-di-di-di, sink ha! Money, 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 money! Waar is Viva La France? Dan gaan we eens even naar Petit Cove toe. Doe dan wel weer. Ding ding. Weer een maatje voorbij. Waar is Petit Kolf? Daar is Petit Kolf. Toch of niet? Ja, maar raar. Is het nog verder? Ja, tuurlijk. Zou het ook niet in de buurt houden. Dan gaan we even naar de Petit Kolf toe. Dan gaan we daar weer eventjes cellen. Kijken wat we overhouden. En dan hou ik het ook eerst eventjes voorgezien. En dan zien wij de volgende keer wel weer verder hoe dat allemaal afloopt. Print with the missions. Ah, ja, wel een paar centen. Today? Oké. Okay. Zijn nou eventjes een paar centen extra heen. Je hebt niks te verbouwen. Nee. Kickstarters. Ook niet. Dan gaan we even naar de taverne. Roem te zet, zeggen we dan. Die hebben we daarin, die hebben we daarin. Dan gaan we daarin, dan gaan we daarin, dan gaan we daarin. Dan gaan we daarin. En dan zeg ik, ik hou het eerst eventjes voor gezien. Bedankt voor het kijken en de volgende keer gaan we verder waar we gebleven waren. Dankjewel en tot de volgende keer.